Jongens en meisjes, alweer tijd voor een nieuwe video voor de jeugdboekenmaand. Het volgende verhaal dat ik ga vertellen komt uit Er was eens een bundel sprookjes op rijm. Normaal gezien krijg je deze fantastische illustraties. Deze keer krijgen jullie mijn fantastische knutsel- en tekenwerk. Alvast mijn excuses op voorhand. Keizers en dochters. Wie kent ze nu niet? Er zijn zoveel sprookjes waarin je ze ziet dat keizers hun dochters verwennen. Ach ja, je krijgt veel gedaan met een liefste papa. De dochter uit dit verhaal was er zo een. Verwend als de pest. Het was bijna op zeen. Eén knip met de vingers. Dat was genoeg. Daarmee kreeg ze altijd meteen wat ze vroeg. Haar ochtend begon met een lang bubbelbad. En de rest van de dag zat ze lui op haar gat. Vier hofdames weken geen tel van haar zij. Ze namen haar lastig karakter erbij. Maar een man voor haar vinden, dat viel nog niet mee. Want alle gegadigden zeiden snel nee als ze haar zagen zitten, hautain op haar troon, terwijl zij hen aansprak op ijskoude toon. Toch was er een prins uit een klein koninkrijk. Die waagde zijn kans. Ik geef hem geen ongelijk. Hij gaf haar een zeldzame, prachtige roos. Gedichten, een nachtegaal. Maar zij werd boos. Wat heb ik aan roze gedichten en zo? Ik verdien toch wel zeker een duurder cadeau? Juwelen of kleding? Iets echts dat je koopt. Oh, dit is niet zoals een romance verloopt. Ze duwde de roos toen vlak onder haar neus. Wat een stank! Ja, dat zei ze heus. De prins bleef geschokt en verbouwereerd staan. Haar hofdames renden snel achter haar aan. Maar de prins gaf niet op en vermomde zich snel. Want rolletjes spelen, ja, dat kon hij wel. De volgende dag stond een man aan de poort om varkens te hoeden. Zijn wens werd verhoord. Dat hoedertje, dat was natuurlijk de prins. Hij bouwde iets moois in de stallen daarginds. Een magische ketel. Die maakte geluid. Niet enkel gepruttel of wat duf gefluit. Het keteltje klingelde een soort muziek. En deed nog iets anders. Dat was heel uniek. Als het kookte, dan wist het van de hele stad wat waar op het vuur stond en wie er wat had. Magisch, dat kun je wel zeggen. En knap. Toen de dochter het hoorde, dacht ze eerst, het is een grap. Haar hofdames moesten op onderzoek gaan. Ze bleven verwonderd bij het keteltje staan. Dat kookte en pruttelde, stoom ging omhoog. Ze plooiden hun vingers naar voren in een boek. Zo wisten ze. Aardappels bij de boerin. Oh, koteletten en zure wijn bij de waardin. Ze waren verrukt en vroegen gehaast. Hoeveel kost dat ding? Er is goud voor, hiernaast. De prins, die zich tussen de varkens bevond, zei lachend. 10 kussen, recht op de mond. Maar wie mij kust, dat is iets wat ertoe doet. Het moet een prinses zijn, die zoenen zo goed. De hofdames gaven de boodschap weer door. Ik laat mij niet kussen door zo'n pummel, hoor. Toch ging ze zelf kijken. En ach, het was zo mooi, dat keteltje pruttelen tussen het hooi. Ze twijfelde even en zei toen heel snel, als er iemand voor komt staan, doe ik het wel. De hofdames telden van 1 tot aan 10. Ze zorgden dat niemand het zoenen kon zien. De prinses nam het keteltje blij met zich mee. En de prins ging snel werken aan ding nummer 2. Dat ding nummer 2 was pas spectaculair. Een ratel, waaraan je moest draaien met flair. Dan speelde die alle muziek die bestond. En zelf danste je polkas of walste je in het rond. De hofdames vroegen opnieuw heel gehaast. Hoeveel kost dat ding? Er is goud voor hiernaast.
De prins, die zich nog steeds heel goed had vermomd, zei slechts 100 kussen recht op de mond. Maar wie mij kust, dat is iets wat er doet. Het moet een prinses zijn, die zoenen zo goed. Je wil 100 kussen? Zo klonk het in koor. Hij is gek geworden. Nu draait hij echt door. Ik geef hem 10 kussen en jullie de rest. Ja, ik blijf hem niet kussen daartussen de mest. De hofdames weigerden kort maar kordaat. De dochter kreeg er zelfs niet één omgepraat. Maar de ratel, die lokte haar met zijn gezang. Het ging heerlijk van kling, het ging prachtig van klang. In haar ogen verscheen iets van hebberigheid. Als ik hem niet kus, heb ik straks misschien spijt. Zou ik het niet doen? Het is echt zo mooi. Het ratelt zo prachtig hier tussen het hooi. Ze twijfelde even en zei toen heel snel. Als er iemand voor komt staan, doe ik het wel. De hofdames telden van 1 tot aan 10. Ze zorgden dat niemand het zoenen kon zien. Ze bleven maar kussen en hadden plezier. Er klonk wat geknor en gelach van die vier. Ze waren zo luid dat de keizer het hoorde. Wat was dat kabaal dat hem vreselijk stoorde? Vanaf zijn balkon tuurde hij naar de stal. Toen hoorde hij 80! Waarom dat getal? En zijn dokters bedienden stonden in de weg. Hij zag heel veel varkens. En toen, en dat was pech, de voet van zijn dochter. Al was het maar even, het was lang genoeg om hem zwaar te doen beven. Er werd net erg luid 86 gebruld. De keizer werd woest. Hij riep stop! Nee, ik duld toch niet dat mijn dochter met veehouders stoeit hier tussen het hooi waar het knort en het loeit. Ik heb je leven lang enkel verwend. En jij kruipt het hooi in met een vreemde vent hier tussen de zwijnen. Dat is dank voor dank. Ik denk dat ik voor jou als dochter bedank. Hij trok haar boos recht. Hij zei, daar is de deur. Geloof maar niet dat ik dit langer goedkeur. Je gedrag en je streken zijn niet meer oké. Neem je hoeder en ook al die varkens maar mee. Ze probeerde nog. Papa, ik zie je zo graag. Maar hij gaf haar ook een stevig pas. De prinses en de varkens verlieten het paleis. En dat ging gepaard met getier en gekrijs. De prins zei, kom hier. En rustig nu maar, we vinden een oplossing, echt, eerlijk waar. Ze hoorde niet eens wat hij tegen haar zei. Raak mij niet aan, mijn bestaan is voorbij. Ik had met die zullige prins moeten trouwen. Ik was beter de zijne geweest dan de jouwe. Een hoeder van varkens. Moet daarmee in zee. Dit is een ramp. Ik doe niet meer mee. De prins veegde snel al het vuil van zich af. Hij kleedde zich om en kwam terug op een draf. Toen zij hem herkende, was ze toch zo blij. Oh, jij was het. Oh, dan is er toch een prins voor mij. Maar hij schudde ernstig zijn hoofd en zei toen, je noemde me zullig. Je hebt geen fatsoen. Een echte prins wou je niet. Enkel zijn geld. Wel nu, jonge dame, het is de liefde die telt. En die liefde van mij ben je voor eeuwig kwijt. Ik kan je niet eens zeggen dat het me spijt. Verdwijn uit mijn ogen. Het is je eigen schuld. Ik heb mijn hart niet verloren, maar wel mijn geduld.